Ja, kijkers van Doer TV, we zijn hier aanwezig bij de Waterman. Vanavond de officiële prijsuitreiking voor de Nederlands kampioen, onze grote vriend Levi Vlier. Goedenavond, sponsors, familie, vrienden van team Levi Vlier. Allereerst, zoals gezegd, even bedankt de Waterman uiteraard voor de mooie taart die gemaakt is. En B voor de gastvrijheid en de sponsoring die ze gedaan hebben om deze feestavond toch wel aan te bieden voor de familie Vlier. En speciaal natuurlijk voor Levi. Wat gaan we vanavond doen? We gaan het niet heel lang houden. Dit is een kleine intro, even het officiële gedeelte. Want ja, zoals jullie weten, Levi is natuurlijk voor de derde keer kampioen van Nederland geworden. Dit keer in de hoofdhoudklas 160. We gaan daar uiteraard voor feliciteren en wat aanbieden. Daarnaast zal namens de gemeente Henk Wessel ook nog even een aardigheidje doen voor Levi. En dan als eind gaan we dus even met de EBF, met Ben Zwijnen. Die gaat ook een woordje doen wat EBF inhoudt. En ook daar is nog een kleine verrassing. Zoals gezegd, derde keer achter elkaar Nederlands kampioen is niet niks. En vooral in de klasse die vorig jaar voor het eerst heeft bereden, de overhaal 160. En dan toch Nederlands kampioen met een resultaat natuurlijk dat hij ook dit jaar weer mee mag doen met de World Series in Valencia volgende week. Goede prestatie en hij rijdt fantastisch zoals jullie ook al gezien hebben. En daarom gaan we hem even persoonlijk bedanken. We staan hier bij Levi Vlier. Pas geleden Nederlands kampioen geworden, overhaal 160. Levi, deze huldigingsavond, prachtig hè? Ja, heel mooi. Levi, hoe ging het dit seizoen? Voor het eerst een volledig seizoen op die 160. Was het moeilijk? Het was zeker moeilijk. Ik had ook goede concurrentie. Maar aan het begin van het seizoen ging het nog niet heel goed. Maar op het laatst ging het wel heel goed. Je kreeg halverwege het seizoen een andere motorfiets. Hielp dat? Ja, dat hielp zeker. Waarom was die andere motorfiets zoveel beter? Die is iets stabieler en iets langer. Dus dan kun je ook makkelijker plat leggen. Kun je dan beter achter de kuip wegkomen? Ja, klopt. Levi, vertel in een paar woorden, wat is jouw toekomstdroom? MotoGP rijden en dan kampioen worden. Kampioen van Nederland of van de wereld? Van de wereld. Levi, hartelijk gefeliciteerd namens Blue Media. En we zullen volgend jaar je zeker weer terugzien. En ik wens je heel veel succes. Dankjewel. Zoals hij al zei, ik ben Ben Zwijnen. Ik ben de penningmeester van de EBF-stichting, de Elbar Foundation. Het is een goede doelenstichting. En dat is in de breedste zin des woords. Dat kan alles zijn waar wij trachten te ondersteunen. Maar we doen ook het financieel management van Team Levi Vlier. Dat houdt dus in dat wij dus keurig netjes de facturatie verzorgen. Dat er gelden binnenkomen. En ik krijg dan zo af en toe weer eens een rekening binnen met het verzoek, zou je dat vanuit de stichting willen overmaken. Dat is gemarkeerd geld, wat bij ons binnen de stichting is vastgelegd. Dus de familie weet precies wat er in de pot zit. De voorzitter weet precies wat er in de pot zit. En ik kan je wel vertellen, na dit seizoen en die vele wedstrijden die je internationaal hebt gereden, de pot is leeg. De pot is helemaal leeg. Dat houdt dat, om een klein idee te geven wat dit allemaal kost eigenlijk, zeg maar. Als je dus ook een beetje internationaal gaat racen, dan hou je van 40.000 euro niks over. Dan moet je denk ik nog een paar zakcenten meenemen. En als je de intentie hebt om volgend jaar ook nog meer internationaal gaan trainen en meer internationaal gaan racen, dan kun je haast wel zeggen dat we met die 40.000 euro niet uitkomen. Maar desondanks moet ik wel zeggen dat we ongelooflijk blij zijn met de steun die we gehad hebben dit seizoen vanuit het bedrijfsleven, maar ook de Club van 100, maar ook de spontane giften die zomaar op onze rekening. Vanmorgen had ik er weer een, kwam er zomaar een binnenvallen van 100 euro voor de Club van 100. En dan ken ik ze niet en dan stuur ik een mailtje naar Ballon toe en zeg ik, wie is dat eigenlijk? Ken je? Ja, die ken ik. Dus er komt heel spontaan altijd geld binnen. Is ook nodig, want als we in 2027... bij de grote jongens willen gaan racen, dan moet er nog heel veel geld binnenkomen. Dat kan de familie Vlier niet alleen, dat kunnen wij als stichting niet alleen,
daar hebben wij het bedrijfsleven voor nodig en daar hebben wij ook die particuliere sponsoren voor nodig. En met z'n allen kunnen we ervoor zorgen dat de gemeente trots is. En misschien Henk, je bent van financiën, je weet, ik doe altijd een aanslag op je portefeuille. Is er nog een potje onvoorzien overgebleven uit 2021? Want je denkt, waar moet ik daar nou in vredesnaam heen? Je weet mijn nummer, je weet mijn e-mailadres en je weet ook het bankrekening. Je kunt het gewoon overmaken, je hoeft er niks bij te zetten. Dus Levi, bedankt in het vertrouwen wat je had in onze stichting. Pa, ma, ook bedankt, want het is niet gemakkelijk om de gelden zomaar uit te besteden aan vreemden. Dus van, zou dat wel goed beheerd worden? Gelukkig zijn we een heel goed team, EBF en Levi. En eigenlijk horen wij ook bij het team Levi. En daar zijn we heel erg trots op. Mensen, ik wil zeggen, hier staat een jongen met heel veel potentie. En we zijn trots dat we mogen steunen. En dat kan alleen maar als jullie ons blijven steunen. Dank jullie wel.